Wat je vooral ziet, zijn juichende mensen. Mensen die blij zijn met hun bevrijding. Lang om let is het Saffier. De expositie over de bevrijing van Dokkum, aan de eind van de Tweede Wereldoorlog. Het team van Museum Dokkum is wies, want na 2 jaar corona kan deze bijzondere tentoonstelling eindelijk omgaan. We hebben echt geprobeerd om de regio te pakken, in dit geval echt de stad. Dat vinden we ook belangrijk. We hebben in Leeuwarden een prachtig mooi museum over de oorlog en dat behandelt eigenlijk de geschiedenis van Friesland. En hier hebben we gezegd, we duiken een beetje in de geschiedenis van de stad en dan vooral in de geschiedenis van de bevrijding. Dokkumers bewonderen de expositie over haar eigen stad. Doch komt de meeste drokte van toeristen. Want de oorlog en de bevrijing bleven ek nei zon zondag hier tegen nieuwsgierig. Ons toeristische seizoen is echt alweer begonnen. En de oorlog is altijd wel een verhaal wat veel mensen trekt. We zien dan ook heel veel mensen echt alle tekstbordjes lezen, met de handen op de rug door de tentoonstelling lopen. En langer tijd nemen om dit soort tentoonstellingen te bekijken. De 75e bevrijding is onlangs geweest. Dus ja, ik vind overal waar herdacht wordt de bevrijding, vind ik heel erg interessant om te bekijken. We hebben van het Verzetsmuseum de overal geleend die Obermann aan had toen hij Dokkum binnentrok. Ik zie hier heel veel beeldmateriaal nog bewaard gebleven. Heel veel foto's en ook kaarten van de Canadezen. Echt authentiek materiaal, dat vind ik heel erg mooi.